Rechter Maureen Dajella heeft op de rechtszitting maandag de verdachten in de semi-duikbootzaak veroordeeld. Het gaat om Jiménez P., González C., Luis R., Alonso V., Sanchez P., Albida B., Margarita B. en Mirabal G. Het vermoeden bestond dat de duikboot gebruikt zou worden voor het transporteren van drugs. De verdachten worden het voorbereiden van een drugstransport en deelname aan een criminele organisatie verweten. Mirabal G. werd vrijgesproken van de algehele telastenlegging, omdat de magistraat niet tot wettig en overtuigend bewijs kwam. De overige verdachten werden allen veroordeeld.